Goed 3 ton is de iep die het waast de moon uit het wetter helle is in bedaad. De beam blijft 14 jaar lang in de sleet efter Moene de Zwaluw. Hij wordt aast onderdeel van een kunstproject en krijgt ermee een nijleven. Want de iep had al een flinke skiernis. Een iep die heeft gestaan op de bolwerken in Dokkum. Het was eigenlijk de laatste iep uit ongeveer 1750 geplant. Dus eigenlijk is hij wel veel ouder. Hij was al ziek. Hij was al tijdens ziek en hij kreeg elk jaar een injectie. En tijdens een van die stormen in 2014 in de zomer was een van die takken die was gedraaid en die was een beetje getordeerd. En toen zei ze ja, nou is het afgelopen. Toen hebben ze hem weggehaald. Eden zag in 2014 al de artistieke potentie van de iep. Hij vreeg de gemeente om de beam in bedaad te lezen. Door het zanning en de wetterien worden de sappen uit de stam spield. Dat is goed voor de organismes in het wetter, maar ook voor de kwaliteit van het hout. Dat is een hele oude techniek, wat ze vroeger veel gebruikten voor wielen en tonnen en allemaal voor duurzaam hout. Nu gaat het naar een opslag in Harlingen en daar ga ik op een gegeven moment beslissing nemen om het hout te gaan laten zagen in stukken en delen. En die verdeel ik dan onder de kunstenaars die zich hebben aangemeld. Bij het kappen van de beam verdween, daar vertriet van een soort mensen een stuk cultuurskiernis uit Dokkum. De Modderacademie maakt het van een stuk een iep nieuwe kunstwerken die het aanst weer een plakje krijgen in de stad. Zo'n boom die heeft daar 250 jaar gestaan. Dat is onvoorstelbaar. 250 jaar lang en weer en wind en daar hebben mensen onderdoor gelopen. Die hebben daar gevreden, die zijn daar verliefd op elkaar geworden. Ja, dat is toch fantastisch. Ja, dat vind ik zo'n boom als hij kon vertellen. Hè? De iep kwam uiteindelijk net 4. De vrachtwijn die erop vervierd worden moest, kreeg pannen. Aan het eind van de middag wie het euvel verholpen en kon de haast 3 eeuwen oude beam naar zijn nieuwe thuis.